In verband met de viering van 155 jaar afschaffing van de slavernij heeft de Nationale Commissie Jubileumjaren samen met de Okomfo Fukundri een Maripa-botte geplaatst in de Suriname rivier ter herdenking en eerbetoon aan de omgekomen slaven. Dit is gedaan op de plek waar de eerste slaven aanmeerden bij de Stong Trapu. Het beginproces van de Biggie en de Grommama bij het Vlaggenplein. De emoties liepen hoog op. Na de Biggie is de delegatie muzikaal begeleid naar de boot waarmee zij de Suriname rivier zijn opgevaren om de Marpa-botte te plaatsen. Nadat het offer in de rivier was gelegd, begon het te regenen, hetgeen als zegen werd gezien. Terug van de boottrip werd de delegatie verwelkomd met de drong, hetgeen ertoe leidde dat enkele dansers in trance raakten. Commissievoorzitter Henk Herrenberg noemde de hele ceremonie een historisch moment. U hoort ook Claudette Tony, erevoorzitter van de stichting Fiti Fuwini, de vice-president Ashwin Adin en Okomfo Fukundri Dorinya Babel. Na de toespraken is het plakkaat onthuld door VP Adin en commissievoorzitter Herrenberg. For strong in our historia, tapa dei fosketi koti undu disi. En daarom, mi denki, teo dansi de, we dansi, omdat u free. Nou, hoe je bent free. Alleen het ding. Hoe je bent het katibo. Akma. Bent het nou katibo. Maar je hebt ook een. Jari, moest ik een nou. Een accident. Wat doet het zani? Nooit dat doen. Maar wat kan ik om dit ding? Anna wa lezi. Anna to lezi. Ik ben daar aan mij. Trouwen ben daar aan mij toe die ga. Wat kan ik meten? Een accident. Een doet dit, een doet dat die voor onbekapting voor strafen. Alle de lezen die psalmen voor. Die de na dei. We met dat grantani. Grantani. Alle bekapting voor strafen. Dat biggie, biggie, biggie grantani. En we begrijpen dat. We hebben een low monument. De kwaku. Een tram monument. Maar uiteindelijk nog een monument. Ze symboliseert dat de man kon. Waliba, uiteindelijk dat in de strand aan Grom. En dit is dan een unicum. Akatibo, jeje, Adona wie, sa wie, lek Afro-Surinamers, wandu, makandra nanga de inheemse, dat met ushi uno lipde na dorosei, ukarde nanga wa switiko in zee. Makandra bika na untu, na untu efiri. De moro hebi wipi na ubaka ete. Dorinya Babel Okomfo Fukundri. Zaterdagmiddag tijdens de onthulling van het plakkaat ter herdenking aan de tot slaaf gemaakten. Het plakkaat staat aan de waterkant in de buurt van Stong Trapu.